Delen van natuurgebied Sarsven en de banen zijn in het verleden gebruikt voor de landbouw. Daarvoor werd de grond ontgonnen en zijn er kanalen aangelegd. De laatste jaren zijn er herstelwerkzaamheden verricht om het landschap zijn natuurlijke karakter terug te geven. Ja, Henk, je wilde per se hier beginnen. Waarom? Ja. Nou, ik vind hier eigenlijk het contrast van de natuur daar Die kant, ja. en de landbouw heel erg duidelijk. En de natuur is eigenlijk echt gebaat bij hele arme omstandigheden. Voor Ja. een rijke natuur wil je arme voedselomstandigheden hebben. Ja. Voor een rijke oogst bij de boer wil je juist voedingsstoffen hebben om veel oogst te krijgen. Dat is het dilemma wat je hier een beetje hebt. Ja, En deze ja. beek moet er een beetje voor zorgen dat het water wat afstroomt van de akker niet het natuurgebied in kan. En dat we dus arme natuur houden en rijke boerenland. We hebben heel erg goed samengewerkt. Zeker het laatste traject met Natuurherstel hebben we met de agrariërs, met de provincie heel goed gewerkt aan die waterhuishouding. Want Ja. dat is een zo essentieel gebeuren. Want we kunnen doen wat we willen, maar als er, ik zal zeggen, heel voedselrijker water in het natuurgebied komt, ja, dan is het dweilen met de kraan open. In de 20er jaren vorige eeuw, Ja. 1920, 21, is hier het kanaal aangelegd. Allemaal die zand die eruit kwam, is gebruikt om hier allemaal die vennen die hier lagen te dempen Ja. en te gebruiken voor landbouw. En ja, nu is dat weer hersteld. Is die oude bodem weer opgezocht. Want zelfs die kansen dat die planten weer terugkwamen van 100 jaar geleden, die zaden Ja. zaten daar nog in Ja. en die komen weer op. In een paar jaar tijd zie je hoe die natuur weer kan floreren. Ja, met als toetje zou ik bijna zeggen, de aalscholverkolonie die hierachter zit, helemaal niet iets Limburgs zou ik bijna Ja, zeggen, ja, ja. maar die hier wordt broeden. het, ja, mooier wordt het niet, zou ik dan Ik hoop, zeggen. ik hoop het wel. ...100 jaar geleden was het een heel belangrijk natuurgebied toen al. Dit praat ik over 1900, 1920. Toen was er hier iemand die schreef hier alle soorten op. En toen kwamen alle mensen, ja mensen niet zo zoals wij en ik, maar Ja. notabelen zou ik maar zeggen, die kwamen hier genieten van de plantenrijkdom. Oké. En daar is dat heel bekend om en daarom praten we hier ook over een heel bijzonder gebied. Natura 2000, Europees natuurgebied. Ja, de krenten uit de pap van Europa. Eigenlijk vind je dit soort gebieden in Europa bijna nergens. Ja. En is het herstel nu volledig? Nou, dat is nooit volledig. We blijven altijd met beheer bezig, want we hebben natuurlijk toch problemen als waterkwaliteit, luchtkwaliteit. We hebben het even net ook over de boer gehad, stikstof. Allemaal dat soort problemen speelt mee. En daar moeten we wel wat aan doen, anders dan, ja, zeg ik soms wel, uiteindelijk wordt dan alles bos. Ja. Zelfs dit water. Ja? Ja, want als hier heel veel voedselrijk water in komt, krijg je toch heel snel groei van riet en lisdodden, willigen. Ja. En dan groeit het langzaam dicht. Ik zie hier op de borden heel veel soorten vogels. Ja. Er is één hele speciale hier, toch? Ja, we hebben nog een toetje, daar gaan we nu naartoe, denk ik. Zullen we dat doen? Ja, prima. Robert heeft altijd wel zin in een toetje. Al is het dit keer niets lekkers voor zijn buik. Wel kan hij zijn ogen goed de kost geven.